Ja, waarom moet je dieren zoiets aandoen? Wat heeft het voor nut? 2 maanden na de vergiftiging van hun ezels vragen Wim en Lily van Enkevoort zich nog steeds af wie er achter deze gruwelijke daad zit. Vlak voor carnaval trof het echtpaar hun ezels versuft aan in de wei. Er heeft zich eigenlijk een drama afgespeeld hier in februari. 6 ezels vergiftigd. Ja, in feite was de hele kudde vergiftigd, maar 8 ezels hebben zich kunnen herstellen. En 6 hebben het uiteindelijk niet kunnen overleven. Na onderzoek door de Universiteit in Wageningen bleken de ezels te zijn vergiftigd met stoffen die voorkomen in vaatwasmiddel. Maar in welke hoedanigheid ze het binnen hebben gekregen, dat is niet duidelijk. En daar zullen we waarschijnlijk ook niet achter komen. Het kan zijn in poedervorm of een vaatwastablet in een appel gestopt. Je weet het niet. Het kan ook zijn dat het in brood gestopt is. Het is namelijk zo dat als een ezel iets herkenbaars te eten krijgt, dus een appel of een stuk brood, en dan zal hij dat altijd opeten, ook al smaakt het een beetje anders dan een andere keer. De impact is groot. Behalve emotioneel is het ook zakelijk voor de ezelscamping een klap. Gasten kunnen in het seizoen met de ezeltjes knuffelen en verschillende routes wandelen door Maasbree en Baarlo. Ja, je verliest gewoon 6 dieren die, ja, sommige hadden we al 14 jaar, de andere 10 jaar en die hoorden bij ons leven. Dat is gewoon verschrikkelijk. Het is hetzelfde als dat je een dierbaar familielid verliest. En voorlopig blijft dat nog wel heel erg dwars zitten. En het is niet alleen voor ons, maar ook voor veel kinderen die hier op de camping komen. We hebben veel terugkomers. En er zijn kinderen bij die komen hier ook al 10 jaar. En die hebben 10 jaar hetzelfde maatje als ezel. En die zijn ze nu in 1 klap, op een onverklaarbare wijze voor hun natuurlijk, kwijtgeraakt. Gelukkig is er hoop. Hoop dat de dader of daders gepakt worden. Maar ook de komst van 3 nieuwe ezels geeft nieuwe energie. Na aanleiding van de berichtgeving rond de dood van de dieren kreeg het stel verzoeken van mensen die een donatie wilden doen. Ja, in het begin weet je eigenlijk niet goed wat je daar mee moet, omdat je ook nog niet weet wat je wil. En het is allemaal nog een beetje een chaos in je hoofd. Van willen we nog nieuwe ezels? En dat moet eerst allemaal een beetje zich gaan zetten. En uiteindelijk hebben we toen besloten om 3 ezels aan te schaffen die ergens weg moesten. En die waren van de ezelshoeve, dat is een ezelopvang. Maar die ezelsopvang die verwacht dan een donatie. En we hadden dus de sponsoren, of de mensen die zich aangediend hadden ons te helpen, die namen hadden we opgeschreven, telefoonnummers. Dus die hebben we uiteindelijk benaderd of die dan een klein beetje mee wilden helpen om die donatie bij elkaar te krijgen. Vorige week zaterdag werden de Ruin en 2 merries met de namen Igor, Mirabel en Lara verwelkomd op de Maasbreese camping. Na een week voelen de ezels zich al thuis. Nu de meivakantie eraan komt en de eerste campinggasten van het seizoen worden verwelkomd, kijkt het stel dan ook positief naar de toekomst. En nu alles weer groen uit begint te slaan en fris eruit ziet, gaan wij ook weer met frisse moed verder.